zullen we een uitlaatservice vandaag beginnen. Wat, een uitlaatservice? Ja, voor honden. Gewoon voor honden? En dan noemen we het de uitlaatservice Marger. Mar, Tin en Ger. Gerard. Oké? Okay? En dan, nee, maar het is gewoon lekker in de buitenlucht, lekker van de natuur genieten. Ja, maar die en dan, beesten doen nooit wat je zegt. Lopen altijd bij je weg. Nou, ik wil dat experiment met jou aangaan. Laten we eens gewoon eens kijken of we daar rijp voor zijn nu. Nou, met twee hondjes dan. Uitlaatservice. Deze honden die hebben keurig netjes. Heb je ze goed opgevoed, zo? Ja, ik zit kom maar, kom maar. Wij gaan het gewoon even met elkaar doen. Dit is dus gewoon... Kijk, luister. Dit is gewoon een conditieoefening. Kom nou. Doe nou niet zo onhandig. Loop nou gewoon even mee. Klein hondje zegt hij. Ze hebben het gewend al door zo... Nee, het gaat hartstikke goed. Je hoeft helemaal niet te lopen. Het gaat vanzelf. Ik heb een beetje het idee dat hij een kleine moet nemen. Want het is gewoon... Je ziet toch dat een oude man is geworden. Ja. Wij gaan hem even wisselen. Tjonge, ja. Deze honden die worden normaal ook nog gebruikt om het vee bij elkaar te houden. Veedieven weg te jagen. Ze zijn hartstikke sociaal tegen mensen. Hartstikke leuk. Soms kunnen ze als een beetje zagrijnig zijn tegen honden. Maar in het algemeen zijn ze fantastisch. Maar ze kijken er helemaal niet uit. Ja, en ze kunnen geweldig trekken. Hè. Dat is, jongen, dat is een cursus. Hij heeft wel een cursus nodig, hè, deze hoor. Ja? Deze grote jongen die... Dit is een oefening voor bodybuilders. Wat ben je nou aan het doen? Even plassen. Jongen. Ja, Ger, honden laat je niet plassen gewoon op straat. Dat moet je gewoon in de bosjes doen. Ja, dat deed hij ook. Keurig in de goot. Een spoedcursus heet dit. Een spoedcursus honden uitlaten. Maar dit zijn dus Deense doggen? Nee, dat zijn geen Deense. Dat zijn American Bulldogs. Jongen. Hé, jongens, kom op even. Kom. We moeten naar hem toe daar. Zeg, Ger. Ja. Kan jij niet even naar deze twee nemen? Daphne heeft het een beetje nodig. Dus hij zit alleen maar altijd die luizenbaan van presentators. Goed zo, Gerard. Hey. Het zijn hartstikke leuke honden. Goed zo. Nee, om de paal, andere kant. Ja, goed zo. Nou, begrijp ik wel waarom iemand één hond heeft. En ook nog wel twee. Maar je hebt er heel veel. Ja, klopt. Gaat het? Nee, het gaat goed. Maar waarom is dat? Normaal kan je ook wel meerdere honden hebben eigenlijk hoor. Maar ze zijn nu natuurlijk heel erg uitgelaten. Maar normaal raad ik ook aan de mensen, voor twee honden is eigenlijk genoeg. Of je moet heel erg verdiept hebben zoals wij in het ras en er lang mee bezig zijn dat het opbouwt. Maar je hebt een American Bulldog genomen. Waarom een American Bulldog? Die is bij ons eigenlijk gekomen als een zoon van een kennis had een auto-ongeluk gehad. En die vroeg of ik de hond eens in huis wilde nemen. Ik had die hond nooit in het echt gezien. En die heb ik dus opgevangen en klik. Verslaving. Helemaal gewoon ja, verslingerd eraan. Ja, en toen mochten we hem houden, maar dan moesten we één keer een nestje nemen. Nou ja, toen was het hek van de dam, hè. Gerard heeft een beer. Ja, dat is mijn favoriet. Waar komt die vandaan? Amerika. Ja, die we hebben hem geïmporteerd 5 jaar geleden. Maar ze hebben echt zo'n hoofd. Hij heel agressief zien ze eruit. Ja. Dat je denkt van nou, ik ga die niet aaien. Wat bedoel jij nou van een honden die zo angstwekkend eruit zien? Dat is helemaal niet waar. Dat is gewoon lever. Nou, maar ze zijn allemaal heel erg lief. En we krijgen heel veel mensen met kinderen overvloeren, zonder kinderen. En ze willen bij iedereen op schoot. Als je s'avonds op de bank ziet zitten ook. En al die honden zitten bij je op de bank op schoot. Af en toe zitten op het randje. Dat komt vaak voor natuurlijk. Dat je gewoon afgeduwd wordt. Ja, vaak worden we, ja dat wel. Maar het is wel zo dat ik hoef maar één keer dit te doen en ze zijn eraf. Dus het is wel dat ze weten dat wij erboven staan. Is dit het enige huisdier wat je hebt? Ik heb een varken. Ja, kom, boven. Een varken. Waar? Ja, beneden. Met die honden? Met die honden, ja. Kunnen we gaan kijken? Ja, we kunnen gaan kijken. Gerard, laten we gewoon rustig teruglopen. Ja. Kom. Ja. Kom, volg. Volg. Heel goed, Gerard. Heel goed. Zeg het nog een keer tegen hem. Volg. Ja, dat doet hij toch al? Dan zeg het dan tegen hem. Volg. Ja, dan ga je volgen. Kalm aan. En blijf. Ja, goed zo. Ik heb de indruk dat Gerard... Maar ze horen toch altijd gewoon naast je te lopen, Martin? Goed zo, naast. Goed zo. Oh, wat ben je goed, man. Ja. Oh, kom. Juist. Hop. Goed zo.
Kom maar. We gaan even. Even blijven. Hé, maatje. Zo. Goh, jongens. Goed zo. We hebben het meest intelligente varken aller tijden. Waar? Daar, links. Kijk. Nou, joh, dat kan toch helemaal niet? Zo met die honden. Fantastisch. Ja. Kijk nou toch even, jongens. En zo neutraal erbij. En dat gaat gewoon goed samen met de honden. Ja. Nee, dat mooi. Dit is wel een kindercircus. Nou. Ja, erg, hè? Miet. Jongen. Miet, kom eens hier. Zit. Juist. Zit. Ja, hij gaat. Goed zo. Dat is braaf. Jongen. En hij pakt dit heel voorzichtig aan. Ja, hij doet keurig. Het heel zachtjes. Ik zie ook dat je moeder bent geworden. Ja, klopt. Ah, ja? Inderdaad. Ja. Ja. Dat? Kijk even naast je. Ah joh, daar had ik helemaal niet door. Ja. Oh. Oh. Even rekken. Hé, ja. Oh, likken zich. Hallo. Gerard, die kan je nog optillen. Ja. Ja, die kan je hem uitlaten ook. Pak hem maar. Een kontje vasthouden, even bij je. Zo. Ja. En dat zijn dus heel sociale puppies. En als ze zo zijn in hun jeugd, dan zijn ze later, als ze ouder worden, worden het hele vriendelijke honden. Er zit hier een. Hier is mijn oor aan het saneren. Ik heb je niet goed gewassen vanmorgen. Nee. Ja, schat. Jongen. Nou, ik moet nou nog één ding zien. Die lopende band. En waarvoor is die dan? Een beetje conditie bij die honden te houden. De honden? Ja, natuurlijk. Ja. Nou, zet hem even langzaam aan, dat ze gaat lopen. Als een hond het echt niet wil, loop je niet. Maar hij vindt het dus leuk. Hij vindt het echt leuk. Ja, je ziet hoe snel ze boven is. Ze komen normaal nooit boven. Ze mogen normaal niet boven. Nee. Alleen sinds ze dit ding hebben, dus ze mogen ze wel boven. Maar het is de bedoeling dat in een rustig drafje, namelijk dus gaat steeds hoger. Het is de bedoeling dat ze echt gaan draaien. Jongen, kijk nou eens even, schitterend. Kijk even. Redde jij dat niet, jongen, moet je eens even zien hoe dat bewegingsapparaat eruit ziet. Moet je die staart zien, wat een lol die heeft. Ja, ze vindt het echt leuk. Ze vindt het prachtig. Maar ja. Je ziet wel, ze willen allemaal gelijk de boven. Ze vindt het echt leuk. Ook. Ja. Ik begrijp wat hier gebeurt. Maar er zullen ook mensen zijn die zeggen van, schande, die hond op de lopende, op zo'n loopband. Ja, niet op de lopende band. Maar dit bewijs is hoe zijn staart gaat. Hij kwispelt en hij vindt het prima. Tongetje er beter een beetje uit. En je hebt geen kind meer aan hem de hele dag waarschijnlijk. Nee. Gerrit, wil jij ook? Ja, ik hou dat niet vol, joh. Moet je kijken wat het tempo. Het is onvoorstelbaar. Het is... Ja, ze moeten wel draven, maar niet galopperen. Nee. Ze moet echt draven. Nou vind ik je een compleet huis hebt. Een heel stel mooie honden, beren. Heel sociaal met ons. Een varken die heel erg aardig is. Ja. Een hond op de loopband. Ja. En een aardige bassin. Ja, nou, nooit zeggen, dacht je? Ik vind het helemaal geweldig dit. Nou, ik zie jou nog wel in je nadagen een uitlaatservice beginnen. Ja. Je krijgt er wel kracht van. Ja, nee joh. Ik weet zeker.